Zutphen. Vrijdag 1 augustus 1823. Om 5 uur stonden wij op en wandelden om 6 uur de stad uit. Na de diligence naar Utrecht te hebben zien vertrekken. Schrijven 1823. Twee Leidse studenten, Dirk van Hogendorp en Jacob van Lennep, besluiten een voettocht door het eigen land te maken. Dat onbekende oude en tegelijk nieuwe Nederland. De morgenstond was heerlijk. De weg alleraangenaamst. Bij het lieve dorpje Brummen zagen wij rechts en links mooie buitengoederen en prachtige lanen. En de eeuw van de herrie is begonnen. 1823? Nee, dat kun je nog niet zeggen. De werkelijke herrie zat toen in de grote steden. Het platteland was stil. Het geluid van windmolens, het geruis een beetje, van water. Maar de steden, daar barstte het van de mensen, van de kooplieden die riepen. De stad is Amsterdam, was waarschijnlijk lawaaiiger dan die nu is. Karren, piepende sleden, geratel, herrie, daar zat de lawaai. Weldra kwamen wij aan de ingang van het bos van Middachten, nadat we eerst tussen een dubbele rij beuken en vervolgens tussen eikenbomen gewandeld hadden. Wij klommen de hoogte op en doorkruisten het prachtige bos en beklommen het steile stuk dat leidt naar de buitenplaats van mejuffrouw Brandsen. Aan de voet van de heuvels kronkelt de IJssel door de vlakte en prijken de torens van Doesburg, Keppel, Deutinchem en anderen. Hier zie je nou hoe raar wij met ons landschap omgaan. Toen de jongens, die hebben waarschijnlijk hier gestaan, op deze plek. Die konden dus over die hele IJssel uitkijken en daar kan ik me ook wel bij voorstellen. De IJssel? Ja. Heel mooi. De Veluwezoom is dit. De Veluwezoom. Heel mooi uitzicht. Wij in Nederland vinden namelijk dat natuur, je moet je gang laten gaan en natuur is bos en natuur is hout. En als je gewoon de boel maar laat aanklooien, dan blijft, wordt het namelijk uiteindelijk allemaal bos. Ik vind dit gewoon een soort, een bepaalde manier ook een rare, een landschapsvernietiging vind ik dit. En we bos. Hebben dat, nou alleen maar bos. En dit is nou de zoveelste keer op deze route dat we op een punt staan waar de jongens 200 jaar geleden fantastische vergezichten hadden. Heel mooi. En waar wij alleen maar tegen berkenbomen aankijken. Ik bedoel, het Nederlandse landschap is gewoon kunstmatig. Dat is afwisselend. Dat moet niet dichtgroeien. In Velp dronken wij rum met water en suiker en wandelden die mooie weg weer op. Trokken vervolgens door naar Arnhem en waren om 4:30 aan de herberg De Zon, buiten de Rijnpoort, waar we onze koffers en valiezen aantroffen. Dit is de Velperpoort, Geert. Ja. Hier moeten ze binnengekomen zijn. Ja, het is een pietje veranderd. Het is wel een rotzooi in deze stad. Ze hebben hier ook, ze maken één interessante opmerking, hè? Van Lennep dan. Hij zegt, de klokken hier op deze torens verschillen 3 kwartier van dan die van Deventer. En het is heel grappig dat hij dat constant. Deventer, dus dat is hier 20 kilometer vandaan of ja, zo? Ja, zoiets. Het scheelde 3 kwartier in tijd. En het is heel grappig dat hij dat constateert, want altijd hadden
steden en dorpen in Nederland hun eigen tijd. Dat is pas in de 19e eeuw veranderd en dat begon een beetje te wrikken in de tijd dat zij rondliepen. Want doordat die straatwegen er kwamen, konden ze die diligences die er overheen daverden, die konden voor het eerst een vaste dienstregeling in stand houden. En je ziet ook in alle 19e eeuwse almanakken voortdurend vertrektijden volgens Leeuwarder klokkentijd of volgens Wolse tijd. Wie bepaalde die tijd eigenlijk dan ook niet in die plaats? Niemand, de zon. Eigenlijk de zon. Ze hadden gewoon, ze hielden de zonnetijd aan. En toen kwam er in de 19e eeuw, zo rond 1830, kwam er de middelbare tijd. En de regering vroeg ook aan de grote steden, hou alsjeblieft de middelbare tijd aan. Maar je pas eigenlijk, met de komst van de spoorlijn, werd Nederland zo aaneengeknoopt dat ze wel één tijd moesten gaan handhaven. En dat werd de spoortijd in 1858. Toen kregen in elk geval de stations een eigen tijd. Maar verder allerlei steden, die hadden nog steeds enorme tijdsverschillen. Er lag altijd een kwartier tussen Amsterdam en Haarlem bijvoorbeeld. En pas in 1909 heeft Nederland één tijd gekregen. En pas met de spoorlijn en de telegraaf en de telefoon begon langzamerhand, begonnen de steden en de regio's van Nederland, ja, die werden kort gesloten. Die werden echt aaneengeklonken zoals dat nu is. Hoe laat is het nou? 3:05. Zondag, 3 augustus. Met regenachtig weer ging ik 's morgens om 9:30 naar de kerk. Daarop ging ik met mijn reisgenoot de Hartjensberg in Sonsbeek bekijken. En bewonderde de nieuwe aanleg. Ontelbaar veel geld wordt hier uitgegeven. Bergen worden vereffend, dalen opgevuld, 2 harde wegen aangelegd, vijvers en waterpartijen gegraven, beken geleid, huizen gebouwd en veranderd, oranjerieën in orde gemaakt, hardstenen broeikassen tegen de hoogtes geplaatst. In één woord, alles is hier weelde en grootheid. Maandag, 4 augustus. De zwarte lucht deed ons terugdeinzen en besluiten liever met de diligence verder te gaan. Ik moest achteruit rijden en zat naast een rijke Amsterdamse Jood die in het begin sliep, maar later heel vrolijk werd. Van Hogendorp zat op de middelste bank met een Friese juffrouw over wie niets te zeggen viel. In het begin dommelden wij allemaal, behalve Van Hogendorp en de Friesin die over de mooie weg spraken. Die is door alle verbeteringen die gemaakt zijn en door het bouwen en aanleggen van buitenplaatsen in de laatste jaren onherkenbaar geworden. In Wageningen gekomen bewonderden we de bloei van die stad, die nu al uitblinkt door al die grote en mooie winkels. Het stadje Rhenen daarentegen is helemaal in verval. Ook al hoeven er geen belastingen van stadswegen betaald te worden. Ja, in 1823 was dit het gewone vervoermiddel. En de wat rijkere mensen konden zich wel een diligence permitteren. Maar dan moest je wel wat geld hebben. Want bijvoorbeeld van Amsterdam naar Utrecht, dat kostte 2,25 gulden. Dan zat je 5 uur in deze hotsende doos. Iedereen zat opeen geperst. En daarvoor moest je een bedrag betalen waar een arbeider een halve week voor moest werken. Je kon ook van Amsterdam naar Parijs bijvoorbeeld als je daar zin in had. En dan zat je dus 60 uur in deze bak. En er zijn ook beschrijvingen die hebben het erover. Die Hildebrand schrijft er prachtig over. En over het gedreun en gehos. En de pijprook, want al die mannen zaten hier ook nog te roken in deze doos. En Hildebrand zei dan dat tegen het eind van de rit verlangde je naar de dood. Of je dood of levend was, dat deerde niet meer als hier maar een einde aankwam. Dat waren de gevoelens van de mensen die hier zaten. Voorbij Rhenen stopte het rijtuig bij een onaanzienlijke kroeg, waar enige tijd later ook de diligence van Utrecht aankwam.
de spullen werden overgeladen en de passagiers moesten in de tussentijd anderhalf uur hier blijven. Is dit nou zo'n pleisterplaats? Dit is zo'n pleisterplaats, ja. Moet er eindeloos veel van geweest zijn. Het was heel Nederland was overdekt met pleisterplaatsen, wisselplaatsen. Het was een heel een mooi systeem. En sommige drukke wisselplaatsen die waren ook 24 uur per dag open. Omdat je had zelfs nachtkoetsen. Ja, vraag niet hoe dat ging, maar die hotste echt door de nacht. En hadden vaste lijndiensten. Weet je waar ik nu eindelijk achter ben, Geert? Waar het woord uitspanning vandaan komt. Ja. Dat komt dus hier vandaan, van dit soort om. Waar de paarden werden uitgespannen, waar ze gewisseld werden. Het was een heel netwerk. En natuurlijk was de grote revolutie in 1839, toen er opeens door het land iets reed. Kaarsrecht op een stalen weg. En wel 10 diligences achter elkaar, want zo zag die eerste trein eruit. Met een ratelend monster voorop, uit zichzelf voortbedreven, zonder paarden, met een helse snelheid. Dat was de echte revolutie. Dinsdag, 5 augustus. Om 5:30 gingen we op weg naar Tiel. Het prachtige kasteel van Amerongen trok eerst onze aandacht, met haar brede wallen en hoge boomte. Vervolgens wandelden wij door landerijen die dicht beplant waren met wilgenbomen en door appel- en kersenboomgaarden. Tot wij in Eck de rivier overstaken via een gierbrug. Dit is dus een gierpont, hè? Ja, dit is een gierpont. En werd het nou vroeger werd het ook aangedreven of kon dat vanzelf op de rivier? Nee, dat ging op de stroom van mijn vader. Ja? Ja. Je hoeft alleen maar een ruk aan een touw te geven en dan... Nee, die draaide die lier op. Die lier die er staat, dat had een rat aan en die draaide je op. Dan trok je deze ketting door. Zie je, dan gaat hij gebek liggen om naar links te gaan. En andersom. Dat deed hij andersom en dan ging gebek naar rechts. Oh, en dan scheerde hij gewoon op de stromen van het water, ging hij heen en weer. Hebt u dat nog meegemaakt? Ja, zeker. Ja. Ja. Ja, ja, zeker. En trokken door vruchtbare velden voort over een zanderige, nieuw aangelegde weg. Kersen en appelboomgaarden wisselden de weilanden af. Oh, je hebt bessen. Bessen. We hebben geen kersen, man. Theo, dat is niet zo veranderd. Bedankt. Ja, heel bedankt. In 1823 was het nog de tijd van de kersen, maar dat zegt alles over het slechte jaar. Want ze kwamen hier opnieuw een boer tegen die steen en been klaagde, dat alles stond te rotten op de velden. Het was een bar slecht jaar, dat jaar, die zomer van 1823. Anders dan deze. Na 2 uur gewandeld te hebben, ontbeten wij bij een tolhek. En namen toen een aangenaam en goed overschaduwd voetpad dat ons langs mooie lanen in een half uur naar het lieflijk gelegen Tiel bracht. Het weer was betrokken, maar voor wandelen is dat des te beter, omdat de sterke zon dan niet hindert. Woensdag, 6 augustus. Nadat we om 5:00 opgestaan waren, verlieten wij om 6:30 het aangename Tiel, dat onregelmatig bebouwd is en van buiten aangenamer oogt dan van binnen. Maar eindelijk, Geert, is het weer van 1823. Daar hebben we weken op gewacht, ja. Want we hebben ontzettend geluk in deze zomer van 2000. Maar voor de realiteit natuurlijk niet. Want dit was het weer van Jacob van Lendeke en Dirk van Hogendorp. En dat merk je aan alles in het dagboek. En nu is het klimaat in die tijd... Dat verschilde ook wel van het onze. Wij noemen dat nu de kleine ijstijd die ze hadden. Winters met gauw temperaturen van min 20 graden, dat kwam regelmatig voor. En één aanwijzing is bijvoorbeeld, dat leer je alle geschiedenisboekjes, dat de Fransen vrolijk Nederland binnenmarcheerden in 1795, dus 30 jaar voor Van Lennep en Van Hogendorp. Over en, dit water? Over het ijs, over dit water. En dat was niet... Dat was niet een paar Franse officieren en soldaten. Nee, dat waren tienduizenden manschappen met kanonnen en weet ik wat allemaal. Dus dat ijs van die rivier moet enorm dik geweest zijn. Dus het moet heel lang, heel koud geweest zijn. Ik bedoel,
In onze tijd zou dat een klimatologisch mirakel zijn als je nu nog met zo'n legermacht de rivier over kon trekken. Na een voorspoedige overtocht kwamen wij uit bij het dorp Wamel, dat groot is en dicht bebouwd. Ons pad volgden wij tot aan Druten. Ondertussen waren wij verrukt over de aangename en afwisselende uitzichten over rivieren en landerijen. Ook de binnendijks gelegen boomgaarden van noten, peren, appels, kersen, die afgewisseld werden met haver, hennep, tabaks en aardappelvellen, leverden een heel vrolijk gezicht op. Tussen de Waal en de dijk strekten zich soms heel grote en vette weilanden uit, waarop prachtige rundieren graasden. Zou zo'n dijk nou eigenlijk verhard geweest zijn toen de tijd? Allemaal modder. Deze zomer van 1823 was zo nat dat het zelfs in de hoogst van de zomer het een blubberbende was. Maar elke winter was het natuurlijk helemaal raak. En er waren bijvoorbeeld steden als Leeuwarden en Zaltbommel en Den Bosch. Die lagen zo in de modder dat ze soms in de winter maanden niet bereikbaar waren. Of nauwelijks bereikbaar. Het schaatsen bijvoorbeeld in Friesland was een heel reëel middel van transport. En als het dan vroor, ja, dan konden ze eindelijk eens een keer bij een tante of een oom of een mooi meisje 40 kilometer verder op bezoek en 's avonds nog weer terug. Het was een genot voor het oog om te kijken naar dat uitgestrekte deel van de Betuwe waar ontelbare toeren spronken tussen de landerijen. Je liep echt door een ander land in 1823. Er woonden 2 miljoen mensen. Stel eens voor, tegenwoordig 16 miljoen. Dat is 8 keer zoveel mensen. En je merkt dat ook. De mensen leefden besloten in steden, in dorpen. Het leven was er verstild. En Nederland was leeg. En het was leeg. Ja, toch heel erg leeg. Zullen we naar Nijmegen gaan? We moeten maar naar Nijmegen. Voordat het onweer van Lennep losbarst. Intussen drong ondanks onze vaart de regen door alles heen en schuilde een half uur zonder droger te worden. Nauwelijks waren wij weer buiten of ik viel in het slijk. Bij mijn aankomst in Nijmegen zag ik er dus meelijwekkend uit. Op de Gierbrug daar kregen wij nog een frisse bui over ons en zo kwamen wij om 2:30 in Lent in de herberg aan. We waren heel blij ons daar te kunnen verschonen en het kleumend lichaam te verwarmen met een goed middagmaal en lekkere wijn. Omdat ik mijn natte schoenen niet aan kon doen, liet ik Van Hogendorp alleen naar de stad trekken en bleef voor de deur een pijp roken en thee drinken en genoot van het mooie uitzicht over de rivier op de stad en de omliggende heuvels. Dit is waar ze waarschijnlijk gezeten hebben. Want? Want dat was een... Het was een herenlogement en koffiehuis. En het was een plek waar het uitgaande publiek van Nijmegen kwam, lees ik hier, omdat het zo'n lekker wandelingetje was. Je kon even een luchtje scheppen. Het lag daar lekker aan de rivier. Het was met linden beplant. Een hele mooie tuin zat er. Nou, die twee jonge heren, het was waarschijnlijk warm weer. Ze hadden kennis in Nijmegen en die hebben vermoedelijk gewoon gezegd van, ga toch aan de overkant van de rivier zitten. Dat is het leukste wat we in de stad hebben. En zo is het gegaan. Niks meisjes achter de bar. Gewoon de chique tent van Nijmegen. Dat is het geweest. Met uitzicht op de stad. Ja. Donderdag, 7 augustus. De advocaat Rauw, Van Hogendorp en ik wandelden over het charmante Ubbergen naar het heerlijke Beek. Wij waren opgetogen over de vergezichten en het bekoorlijke van die plaats. Na de terugtocht dronken wij Madeira. Vrijdag, 8 augustus. Het weer was betrokken en het leek dus niet verstandig te voet te reizen over die ellendige hei. Tot 7:00 moesten wij aan het andere eind van de stad op het vertrek van de postwagen wachten. Naast mij zat een lelijke Pruisische Jood en tegenover mij een niet minder lelijke juffrouw uit Nijmegen die naar haar oom in Den Bosch ging met haar zuster, een aardige brunette van 18 à 20 jaar. Nu reden wij al hotsende, botsende en stapvoets langs een niet onaardige weg.
Onze gesprekken waren erg onderhoudend en het weer gunstiger dan we gedacht hadden. Dan, na een uur gereden te hebben, zeiden wij het heerlijke Gelderland vaarwel en trokken Noord-Brabant in. Het gezicht op de Maas, bij de graven, was heel mooi. Die oude vesting is nu heel belangwekkend voor deskundigen. Hij zit dicht. Wat? Aan de andere kant is de poort dicht. Je kunt niet verder. Mooie poort, hè? Moet je kijken. Ja. Dan moet je kijken hier. Wat? Waar die op aankomt. Oh ja, ook fijn. Eens even aan de andere kant kijken. Moet je dit nou weer eens zien, hè? Dit is precies hetzelfde als in Hoorn. Weer zo'n oude stadspoort waar een of andere blokkendoos voor neergezet is. Het zou zo mooi kunnen zijn, met een heel klein beetje moeite. Die doos iets verder weg, de rest misschien een beetje die kant op. He, een mooie brug, een klein beetje water. En je had dat hele, die hele integratie tussen oud en nieuw had je prachtig kunnen oplossen. Daar hoef je echt geen professor in de planologie voor te zijn. Hoor. Dat hoort elke idioot die zijn vak verstaat, hoort dat kunnen. Ik vind het echt, ik vind het een schande zo. En je moet je echt terugschoppen naar de HTS'en waar ze vandaan komen. Ik vraag me vaak af of Van Lennep en Hogendorp op dezelfde manier schoonheid beleefden als wij. Nee. Ze vonden alles wat wij mooi en mooi vinden nu, dat vonden zij oud en vervallen. Dus allerlei nieuwe wetsigheden, daar hielden ze niet zo van. Wat ik tenminste aan die dagboeken kan aflezen. Afgezien van het zicht, had je vroeger de stank. Die domineerde heel erg. Maar zoals mensen toen aan de stank gewend waren, lijken wij nu aan de herrie gewend te zijn. We zijn al weken op pad al en voortdurend moeten we wat wij doen onderbreken omdat er een tractor, een auto, een maaimachine. Als je met de oren van 1823 rondloopt, en dat doe je gaandeweg, dan is het werkelijk, het Nederland van 2000 is doortrokken met een kankerherrie. Dan, na een uur gereden te hebben, zeiden wij het heerlijke Gelderland vaarwel en trokken Noord-Brabant in. Hier eindigt het dagboek van Jacob van Lennep abrupt. Maar hun reis is nog niet ten einde. Uit brieven aan zijn zuster Antje weten we dat beide jonge heren door zijn gegaan. Eerst naar Den Bosch en dan nog verder naar Amersfoort, Utrecht en zelfs Zeeland. Van de Schaiksenhoek af sliepen wij om beurten op mijn valies en mijn kiel, die gearrangeerd waren als een hoofdkussen. Dicht bij Den Bosch ligt de weg op een dijk, met twee stenen afscheidingen aan beide kanten om er niet van af te vallen. Want 's winters staat alles om Den Bosch onder water, of is niet toegankelijk door het moeras. De kerk van Den Bosch was vroeger protestants en is nu rooms. De architectuur ervan is na die van Rome het allermooist. Aan schilder- of beeldhouwwerk is er niets bijzonders te zien. We eindigden de avond in de sociëteit met het drinken van bier en rijnwijn.